Op het vliegveld Schiphol wordt de Engelse staatsman met vrouw en dochter officieel verwelkomd door een vertegenwoordiger van Hare Majesteit de Koningin en de ministers Schermerhorn en Van Rooyen. Na inspectie van de erewacht volgt de intocht door Amsterdam naar het paleis op de Dam. Ook in de universiteitsstad Leiden, waar Winston Churchill tot doctor honoris causa zal worden gepromoveerd, wordt hij allerhartelijkst ontvangen. De promovendus begeeft zich in gezelschap van vele hoogleraren naar de Pieterskerk, waar de erepromotie zal plaatsvinden. In de kerk neemt professor Cleveringa het woord. Then we proclaim in this university, which itself took its rise out of a struggle for deliverance from the grip of the most abject injustice, doctor juris honoris causa. Ego te, Winston Leonard Spencer Churchill, juris doctorum, honoris causa. De promotor Dr. Cleveringa heeft de Latijnse promotieformule uitgesproken en overhandigt aan Dr. Churchill de doktersbul. Senate of the State University of Leiden, I thank you profoundly for the honor which you do me today. In een speciale zitting van de Amsterdamse gemeenteraad wordt Churchill de gouden medaille van de stad Amsterdam aangeboden. Na deze preet maakt de Engelse staatsman een tocht door de grachten, toegejuicht door duizenden enthousiaste Amsterdammers. In gezelschap van Hare Majesteit de Koningin volgt een tocht door de haven van de hoofdstad.
De honderden gepavaseerde grote en kleine schepen met duizenden toeschouwers maken een buitengewoon feestelijke indruk. Na de boottocht toch een gezelschap naar het paleis, wederom toegejuicht door zeer velen die zich langs de route hebben opgesteld. De laatste dag van zijn verblijf in ons land brengt Churchill een bezoek aan Rotterdam. Ook daar is de ontvangst enorm. In de raadzaal van het stadhuis wordt Churchill tot erelid van de Rotterdamse gemeenteraad geïnstalleerd.